Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. De rest in het Cambuurstadion, ja, die is weer wat waarom. Na de hectische verliezen weken waarin trainer Henk de Jong voor het eerst op het veld stier. Dat bracht nogal wat extra omtinken met hem van supporters, van media ek. Maar dat is nou deze weken alweer weer even de reg. En dat is voor Henk de Jong wel weer even noffelijk werkje. Ja, volle rustiger ik natuurlijk. In de zin van om mezelf vinden. Maar ik heb vorige week wel genoten. Ja. En ik heb wel genoten van die wedstrijd. Hè. De eerste helft wie het goed. Of zeker het laatste stuk wie het goed. Wie net Cambuur, te bescheiden. En dat we de goals in kregen, dat had net alleen met de verdediging te maken. Dat had met het hele team te maken. Dat we net mee sprinten. En dus we moeten sprinten in alles. We zijn net goed genoeg om steen te bloeien. Nou, dat hebben we man en paard benoemd. En daar ben we mee aan de slag gegaan. Skokken ze ervan? Dat denk ik wel, ja. Ja, maar dat hindert niet. Daar praat ik daarna eigenlijk wel weer verder. Het is even 10 seconden, bam. En dan is het duidelijk genoeg. Iedereen met mij. Ja, het gaat even met vallen en opstaan ze nog, maar het aan één keer kleren is klaar. Een van de spelers die jeder ook al met Henk de Jong werken had, is Sylvester van der Water. De onvaller, de routinier in de selectie. Want met zijn 20 jaar is hij de oudste speler in de Cambuur-selectie. Een routinier dus, een oude speler. Neemt hij dan ook een leidersrol op hem? Ik weet natuurlijk dat ik ook wel een belangrijke rol in de kleedkamer heb. En dan natuurlijk ook op het veld omdat je de oudste bent. Alleen uiteindelijk moet je het gewoon wel met z'n allen doen. En vooral met de jonge jongens, die wil ik wel gewoon graag helpen. Het is niet zo natuurlijk dat je moet denken van ja, ik moet alles tegen ze gaan zeggen. Ze weten het zelf natuurlijk ook wel genoeg. Alleen als ze gewoon vragen hebben, dan kunnen ze altijd komen. En als ze dat doen, dan geef ik ook gewoon antwoord. En ik probeer ze daarbij gewoon ook gewoon te stimuleren van ja, je moet gewoon gas blijven geven. Want ja, je bent er op dit moment gewoon nog niet. En ook op de plek waar we nu staan, ja, je moet gewoon gas geven. Als jij nog een vervolg wil hebben in je toekomst, ja, dan moet je knallen. Hoe zijn de afgelopen 1,5 week geweest? Ja, lastig natuurlijk. 4 keer op rij verloren. Dat is natuurlijk niet prettig. Alleen ik merk wel gewoon de sfeer in de groep. Die proberen wel gewoon goed te houden. Positief te blijven. En we moeten gewoon gas geven. Hoe zien opstelling wil de Jong nog net al te volle sissen? Wist is dat de smaken weer wat breder binnen. Van Interlands binnen Roberts Uldrikis, Sekou Silla en verder de Jong waarom kwam. Milan Smit, hij is waarom van een blessure. Alleen nog Jeremy van Mullen ontbreekt. Hij is nog herstellende van een harsenschodding. Maar stiert wol op het veld. En komt dus waarom. De opstelling, nee, daarvoor moeten we echt wachten op de wedstrijd zelfs. Wil Henk de Jong vertellen dat Cambuur in de selectie de spelersbus wat jeder voortjit. Omdat het zo'n 4-uur-wedstrijd is. Ja, als het zin zit, dan zit het voor jou 4 woorden in de bus. Hè, als het echt files hast. Ja, dan hoeft het niet met de voetbal. Dan hebben we al 1 keer gehad. Toen we hier trainen, spelen we bij de gratie spelen we 0-0. Maar we helemaal niks aan. Dus ik wil wel frisse jongens hebben. Dan hebben we kans. Nou ja, dan mag je die wedstrijd winnen. Dan is die reis kwatter. Er valt wat te kiezen voor Henk de Jong en zijn technische staf. Een onvallend Cambuur met zowel Uldrikis als Smit in de basis. In een orenrol als dubbel het zien Jonkenbrei op het middenveld. Sylvester van der Water van links. Met de kopbal al heel gauw in de wedstrijd op Roberts Uldrikis. De laatste spits verleer met Letland van Turkije. Stadion de Geuselt. Zo'n 4000 taskaren. Jurgen Smeets van de bal. En aan de linkerkant kiet dan de linksback mij naar voren. Schenk, die sjocht er Hielendal vrijsteen. Koen kost ons en hij maakt het in de 90e minuut de 1-0. Wordt het dan zo'n wedstrijd waarin Cambuur weer achter de feiten onrint. Dat mat ik door de holle van Henk de Jong zitten. Hij stiet Hielendal vrij daar aan de rechterkant. Koen kost ons en dus de 1-0. Cambuur dan. Het is Van der Water in duel. Scott. 4 oer de goal van keeper Mathies. Maar dan het druk zetten van Robert Uldrikis. Smit balbezit op voor Michael Breij. Hij zit in de peeloon. Boetenberik van de doelman van MVV.
Het is schande voor hem, Michael Breij, die dat zo goed zegt dat hij erom te lei bij de tweede pil. Een hoekskop, bleeltoer van Daniel van Kaam op Leon Bergsma. Hij krijgt het doel net te vinden. Minuutje later dan is het kopduel van Uldrikis. In de counter MVV dat er van terug ging. Het fotstekkende van de spits Mart Remans. Hij kan op Jannik van Os hoor. En dan Remans binnen zitten, ja. Maar er is vlagen voor boetenspel. Dat mat dan Westa bij het fotstekken van Wifrei op Remans. Daar is het correct boetenspel. De rechtersjen, maar het is toch echt zo. Kansen die binnen de wolf voor Cambuur. In de 27e minuut is het hier het druk zetten. En dan Uldrikis die Balk sjucht aan de rechterkant. Balk, ja, dat liep het een strafschop in eerste instantie. Maar wat dacht Balk? Hij krijgt een gele kaart van scheidsrechter Blank. Hij vindt het een zwalbe. Hij vindt dat Balk te makkelijk lezing giet. Het is de rechtersjen of hij echt gelijk had. Dan een hoekskop. Die komt bij een beetje gelok van de voeten van Lars Schenk. Hij schiet op een goal van Jannik van Os, maar oer. Dan is het in de 32e minuut Balk die ervan teruggiet. Balk nog heel tijd. Richting de 16 meter. Het al lezen op Van der Water. Van der Water heel het uit. Maar krijgt van de goal del van Romain Mathies. De Ljouters bleven onvallen. Het insmieten van Kashili 4 op Uldrikis. Die wint heel knap het duel. En daar is de vastzit en de goal van Milan Smit. Ja, zo'n kans hoegst hem net te aan. Hij maakt het zien 8e van het seizoen. Henk de Jong mij de instructies, maar sjugger eens even hoe knap deze vastzet van Uldrikis is. Hij speelt een poer beste eerste helte en de goal van Smit maar direct wijzen. Dan Van der Water is het op Uldrikis. Uldrikis leidt hem richting Balk en dan Van der Water met het schot. Maar dat is een prooi voor die doelman van MVV op het Minne Keusgasfield in Maastricht. We zorgen naar de tweede helte met het opkomen van MVV. Aan de rechterkant is het Silla die er net bij kan. En dan, oh wat een mogelijkheid is dat zees. Koen kost ons, ja die hier zelfs de linksboeten van Triwalden 2 nog maken. Zorg eens even, hoe komt hem daar? Dan krijgt wat letter het balbezit van Kashili aan de rechterkant. Zucht Balk daar rond in de 16 meter, begint te dribbelen. Daar is het Milan Smit. Oh ja, maar hij zit op de reg van Uldrikis. Die gruttelet stiet nou een keer in het paard. Krijgt wat letter dan een hoekskop voor het vak van de Meireizige supporters uit Ljouwert. Sylvester van der Water kopt. Die bal spat op een lat en dan is de rebound er nog voor Remco Balk. Maar hij zit 4 uur. Dat wie pech van Sylvester van der Water. Sjuggers hoe dicht hij hierbij een treffen wie. Boetenberik van de doelman. Dan MVV dat eruit kan. Het is het fotstekken daar van Boei Vrij. Hij sjucht daar de rondte in de 16 meter. Bij Koen Kostens. Koen Kostens draait fot. En daar is het Jannik van Os. Zijn inzet is nedig. Maar zijn fotten houdt hij MVV van de 2-1. Dan Cambuur weer in de onval. Vastzet is hier van Balk. Hij sjucht van de watervrijsteen. Weer maar een kopbal. Hij is rap, dat weten we. En zijn kopbal gaat maar correct door. Een bekende van Cambuur aan de bal. Brian Smeets. Jouwt hier de bal aan de rechterkant. Silla griep net in en dan is het Smeets. Het schot wordt correct kreken. Terug Leon Bergsma. Hij voorkomt de chin-treffer. Dan opnieuw aan de rechterkant diezelfde Brian Smeets. Had een gevaarlijke vastzit in de skoten. Daar leidt hij hem del. Voor Koen Kostens. Maar hij zit oer. Jannik van Os hoeft net in actie te komen. Dan rint het naar de eind. Absolute slotfase. Michael Breij op het middenveld. Met een knappe stekpaas op Remco Balk. Daar leidt de rondte. Remco Balk op invaller Verre de Jong. Ai, dat hier de winnende wijzematten van Cambuur. Maar het wordt hem net en dus bleef het in Liekwicht 1-1 in Maastricht. Het is een uitwedstrijd en een hele iepen wedstrijd van beide kanten. Dat het zes was. We hebben best wel lastig met hun draaiende middenveld. Smeets is natuurlijk hartstikke slim. Is misschien wel de beste voetballer op het veld. Dus dat vonden we wel moeilijk. Maar
Ja, zij gaan in de eerste helft wat kansen gaan. En wij trouwens ik en ik binnenkant pelen. Het ging eigenlijk beide kanten. Hier 3 wezen kent, of 4 of 5 voor u. Ja, en in het einde moesten wij gewoon beslissen. Dan ben we dikke kansen. Wat ze goed deden, deed het van positie wisselen waar we heel veel moeite mee hadden. En tot voetballen kwamen en wij eigenlijk niet tot voetballen. En eigenlijk na de, geloof 1-1 dat het was dat wij meer controle kregen. En ja, in de tweede helft zeker veel meer controle, omdat je die tweede ballen juist won. En ja, qua kansenverhouding heb ik toch het gevoel dat je wel had moeten winnen. Snap jij als ik jou vandaag ook een beetje als keeper zie? Een schot van Brian Smeets, ik denk halverwege de tweede helft. Waar jij nog aan zit. Ik telde hem al om eerlijk te zijn. Hoe ging die situatie? Ja, dat begrijp ik wel, want hij kreeg die bal teruggetrokken vanaf de zijkant volgens mij. En ja, hij stond redelijk vrij. En dan is het enige wat ik kan doen is ervoor gaan liggen. En ik denk dat ik hem met 1 knie op de grond tegenhoud en naast de goal. En ik denk in de reactie van Yannick, de keeper, en mij samen, dat je wel de vreugde daar soort van een doelpunt kon zien. Een soort van middenmoot waar we Cambuur in waarom vinden op het 12e plakje met 14 punten. Koprenner Rode JC komt nog in actie maar stiet bobbelen. En Topos sluit de regen. Zij stieren mij 4 punten lesten. Ontzaf hier dit Cambuurjournaal. We binnen er na je weekend weer. Dan speelt het Cambuur op Snijn, Tuust in FC Greens. En dus is de manje weer een Cambuurjournaal. Ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.